Maar wat is het internet nou eigenlijk? Het internet zijn een heleboel computers die met elkaar verbonden zijn. Die met elkaar kunnen praten. Meer is het niet. Of datacentra zeggen we wel eens. Een datacentrum is niks anders dan een groot gebouw met een heleboel computers erin. Dus het internet zijn een heleboel computers die met elkaar kunnen praten. Maar ook een set van afspraken die we hebben gemaakt. Welke taal we gebruiken. We hebben bijvoorbeeld op het internet een afspraak. Hoe vind ik die andere computer? Hoe zorg ik, als ik met Google, de computer van Google, wil praten. Hoe zorg ik dat ik vanaf mijn laptop met die computer van Google kan praten? Dat mijn stukje data van mijn laptop bij de computer van meneer Google uitkomt. Of meneer Facebook. We gaan zien, daar hebben we een afspraak over gemaakt. Daar gebruiken we IP-adressen voor. Maar bijvoorbeeld ook, als ik mijn browser open, Chrome, Edge, Firefox, dat ik een mooie pagina op mijn laptop te zien krijg, hebben we afgesproken dat een browser praat HTTP. Dus we hebben allerlei taaltjes met elkaar afgesproken. En je zou kunnen zeggen dat de internet service providers... Wat is dat nou weer? Nou, dat is die Ziggo, die UPC, KPN. Dat zijn die grote computers, datacentra. En die controleren, kun je zeggen, het verkeer wat de kabel opgaat. Het verkeer wat het internet opgaat. Dus het internet is eigenlijk een heleboel computers van de internet service providers. En wereldwijd zijn er een heleboel internet service providers, hè. In Engeland heb ik AT&T en BT, in Amerika Verizon. En al die internet service providers, die zijn rechtstreeks verbonden met die kabel, het internet. En als ik als particulier of als bedrijf verbinding wil maken met het internet, dan moet ik een verbinding maken met mijn internet service provider. En die internet service provider, die controleert eigenlijk al het verkeer. Die kijkt, praat jij wel de juiste taal? HTTP bijvoorbeeld. Gebruik je wel een IP-adres om naar de juiste computer te gaan? En het zijn dus een heleboel computers, een heleboel datacentra over de hele wereld van die internet service providers, die eigenlijk samen ervoor zorgen dat al die computers met elkaar kunnen praten. En als je dat gaat tekenen, al die computers en internet service providers over de hele wereld, ja, dan lijkt het soms wel eens op een wolk. Wolk, cloud, gaan we het nog wel over hebben. Maar heel vaak tekenen we het internet als een wolk. En die wolk is niks anders dan een heleboel computers, datacentra, die met elkaar verbonden zijn. En dat zijn datacentra van de internet service providers. En de meneer Googles, Facebook, Zalando, die hebben allemaal hun eigen computer. En die worden verbonden met het internet via zo'n internet service provider. Ik thuis heb een kastje van Ziggo. En via Ziggo word ik verbonden met het internet. Dus het internet is niks anders dan een kabel, zeggen we wel eens. Het internet, ja, dat is een set van afspraken hoe computers met elkaar kunnen praten. En een set van afspraken over welke taal we gebruiken. En als je meer wil weten, ga dan naar onze website en kijk naar de online training IT Essentials voor Thuis.